Ik neem deze mee, die zwarte. Ja? Ja. Nou, supermooi. Ja. Holsters, helmen en stapelsdekjes. En dat is nog net alles. Dit hienstegwot is alle gedoneren naar de Kruttebroen in Ie 3 weken lien, op de manege van Marije Talma. Uit de hele provincie waai en zelfs daarboeten brachten mensen hienstegwot in. Meer als Marije en haar pensioenklanten nedergingen. Ze houdt sneun daarom een krutte verkeer in haar wemplak Twizelerheide. Een weekend na de brand had meestal hand verdeeld, zodat iedereen in mijn team wat toen hier steeds maar. En toen mocht iedereen van mij gewoon alles pakken. En ik had eerst al wat verdeeld en toen ik zei, ziek je me uit. Nou, iedereen ging met de hand vol spul gang ze voort. En toen gaan we in zijn voort. Toen dacht ik, nou, dit is nog wel hele volle wat we gaan. Het had echt gewoon een goed gevoel. Dat wist dat het, ik was als in de gemeenschap gewoon wel het van qua best en dat ik wel helpen was. En dat was echt heel mooi. Ja, de bron is na 3 weken lien. Hoe gaat het nou, meidie? Ja, het gaat nou op zich wel goed. Ik hou alleen in de tussentijd dat ik echt wel, dat ik Jonas zoiets zie van ik ga wel op bed en moment die. Maar het is nou wat toe. Ik heb mijn draai wat voor bij de hinders nou staan. Dat scheelt echt een eind. En de pak ze nou alles wat op en de plan lezen het. Hij en Mem Talma wienen erbij, doet de bron in Ie uitbruts. Zij weten precies wat haar dochter mooi maakt. Doet zij lieke oud wie als Marije, zeggen ze haar een eigen pleats in vlammen opgaan. Een beetje een déjà vu, maar ja goed, je zit even in een rollercoaster. En op dat sta je dan bij de vergingen waar je dwaan maakt. En waar je handel in maakt. En dan gaat dat gewoon. Zegt was eerst, je maakt er even uit, de kap ervoor en hoe ze dat doet. Ja, dat gaat heel mooi. Bij de Pakkendel zitten docht Marije dus net. Intussen lezen er alweer bouwtekeningen voor een nieuwe loods. Lichtpuntje is dat Marije nog zelfs bepalen kan hoe ze de loods indeelt. Het gedeelte wordt hetzelfde. Het gedeelte van de meesten van het bouwen, dus de kantine en alles, dat wordt wel een beetje naar eigen smaak nou in je steeds maar.